Het is weer zaterdag, dus de hoogste tijd om het nieuws van de afgelopen week nog even door te nemen, van dag tot dag. Tegenstanders van Brouwers Eiland zijn boos op de gemeente Schouwen-Duiveland. Ze krijgen van het gemeentebestuur 3 weken de tijd om te reageren op een aangepast plan voor het project. En dat vinden ze veel te kort, zeker in vakantietijd. 3 weken in vakantietijd wekt enorme irritatie bij ons. Zo'n 300 luxe vakantievilla's op kunstmatige eilandjes in het Grevelingenmeer aan de Brouwersdam. Dat is Brouwers Eiland. In april vorig jaar trok de Raad van State er een streep door. Maar het bedrijf dat het project wil uitvoeren, Brouwers Eiland BV, heeft aanpassingen gemaakt aan het plan. En het gemeentebestuur van Schouwen-Duiveland kan leven met dit vernieuwde plan. De aanpassingen die zijn meegegeven door de Raad van State wat hersteld moest worden. Dat is het betonpad voor de servers en het parkeren voor de servers. Dat moest bestemmingsplanmatig geregeld worden. Dat is nu gedaan. Zodat ze beter bij het water kunnen weer? Ja, betere toegankelijkheid voor de servers, voor het surfgebied. Dus dat is hersteld. En de uitkomsten van het winteronderzoek moesten opgenomen worden en dat is nu ook gedaan. De organisaties die naar de Raad van State stapten hebben het vernieuwde plan gekregen van het gemeentebestuur. Ze hebben 3 weken de tijd om te reageren. Maar inmiddels hebben ze een boze brief geschreven. Ja, we hebben inderdaad een brief gestuurd. Schouwen-Duiveland geeft ons midden in de vakantie 3 weken de tijd om vanuit een soort coulance te reageren op een nieuw ontwerpbestemmingsplan. Zo doe je dat niet, zo ga je niet met elkaar om. Het is inderdaad vakantietijd. Wij denken niet dat het te kort is, want de appellanten die weten heel goed, die kennen de inhoud, die weten waar het over gaat. Bovendien leven we ook in een digitale wereld, dus het is niet zo dat je nog nu naar een gemeentehuis moet togen. Dus je kan overal de stukken inzien. Dus ik denk dat 3 weken voldoende is. In oktober spreekt de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland zich uit over het vernieuwde plan. Vorig jaar, na de uitspraak van de Raad van State, liet de raad al weten niets meer in Brouwers Eiland te zien. En er speelt nog iets. Grote vraag is hoe je het vernieuwde plan voor Brouwers Eiland moet zien. Is het een oud plan dat op een paar punten is aangepast? Of is het een heel nieuw plan waarvoor alle procedures weer helemaal opnieuw moeten worden doorlopen? Nee, het is duidelijk geen nieuw plan. Het is een aangepast plan. Er zijn wat dingen meegegeven door de Raad van State wat hersteld moest worden. Dus het is geen nieuw plan. Voor ons is dit een nieuw plan. Laten we even duidelijk wezen. De Raad van State vernietigde het bestemmingsplan. Vernietigen betekent dat het niet meer bestaat. En dat betekent dat je overnieuw begint. En dan zou het vernieuwde plan moeten voldoen aan de kustvisie, die streng is als het gaat om dit soort bouwprojecten. Ook vanuit de provincie Zeeland kwam vorige week kritiek op Brouwers Eiland. De provincie is van plan de natuurvergunning voor het project af te keuren vanwege de stikstof die erbij vrijkomt. En het gaat nog om een zogenoemd voorgenomen besluit van de provincie. Half september wordt een definitieve beslissing genomen over deze natuurvergunning. En de eerste annuleringen kwamen vorige week al binnen. Maar nu de Belgische overheid toeristen adviseert om na terugkeer uit Zeeland een coronatest te doen en 2 weken in quarantaine te gaan, vreest de VVV dat er nog meer Belgen hun vakantie in Zeeland annuleren. Ondernemers in Sluis merken de gevolgen al, want daar komen de laatste dagen minder Vlamingen over de vloer. En Sluis is bijna helemaal afhankelijk van toeristen uit het buitenland. Op het eerste gezicht zijn er nog voldoende wit-rode nummerborden op de parkeerplaatsen in Sluis. Maar op straat is Duits de meest gehoorde taal en moet je toch even zoeken naar een Vlaming. Heeft u meegekregen dat Zeeland code oranje is verklaard? Nee, eigenlijk nog niet. Toen we binnenreden niet, maar na gepraat hebben met u, wisten we dat het code oranje was. Ja. De Belgen die in een code oranje gebied komen worden aangeraden om thuis een coronatest te doen en 14 dagen in quarantaine te gaan. Gaat u dat doen? De test zou ik wel laten doen, want ik werk in het ziekenhuis, dus dat is geen probleem. Ja, dat is een goede vraag. Ik denk dat ik het antwoord al weet. Ik ga er eens over nadenken. VVV Zeeland vreest dat, ondanks dat er maar 1 besmetting in Sluis was de laatste maand, veel Belgen door de code oranje Zeeland niet zullen bezoeken. De Belgische cultuur is wel een cultuur, als de overheid wat zegt, dan hou je je daaraan. Dus de kans is vrij groot dat we in Zeeland daar toch wel wat van gaan merken. En een aantal plaatselijke ondernemers merken dat inderdaad. Het is echt stukken minder druk, helaas. Is dat een gevoel of kun je dat aan de kassa zien? Dat kunnen we heel goed aan de kassa zien. VVV Zeeland denkt dat het reëler is dat de codes niet per provincie, maar lokaal zouden moeten ingesteld worden. Sinds de coronacrisis is de digitale dreiging toegenomen. Dat blijkt uit het cybersecurity beeld van het ministerie van Justitie.
Door thuiswerken en het volgen van online onderwijs is de digitale afhankelijkheid toegenomen en criminelen spelen daar handig op in. Ook het ICT-bedrijf Force Fusion uit Terneuzen zag cybercrime toenemen. Nou, wat je nu ziet is dat er heel veel aandacht is met corona op het thuiswerken. Mensen zijn massaal op hun eigen systemen gaan werken. Computers die niet goed beveiligd zijn. Netwerken thuis die vrij toegankelijk zijn. Gezinsleden die bij de bestanden kunnen van het bedrijf waar vader en moeder werken. Ja, dat zijn wel risico's die nu spelen. Force Fusion levert clouddiensten voor onder meer zorginstellingen en scholen. In de televisietoren van Goes staat een datacenter. Te vergelijken met een opbergkast waar bestanden veilig achter slot en grendel staan. Toch blijft er altijd één zwakke schakel. De grootste bedreigingen zijn de mensen zelf. Als jij altijd makkelijk een wachtwoord gebruikt en overal hetzelfde en je shopt online met hetzelfde wachtwoord als dat je inlogt bij je bedrijf, ja, dan is dat een makkelijke ingang voor dit soort criminelen. Nederland is aantrekkelijk voor internetcriminelen omdat we veel digitaal doen. Soms is de drijfveer geld en soms kennis. Je wordt gegijzeld. Daar gaan bedrijven soms ook aan failliet, omdat ze geen backups hebben om hun gegevens terug te halen. En zijn ze genoodzaakt om de criminelen te betalen voor hun vrijgeven van hun eigen data. Spionage, ja, dat is heel gericht op bepaalde bedrijven die een bepaalde kennis hebben. Je ziet veel uit Rusland, China, maar ik denk dat er wereldwijd spionage plaatsvindt. Een bedrijf inschakelen om de beveiliging beter op orde te krijgen kost natuurlijk geld. Maar niets doen kan ook geld kosten. Je moet altijd een afweging maken van wat kost het als ik dingen kwijtraak en wat kost het om te beveiligen. En dat is een balans. Met de veiligheid van het ICT-bedrijf zelf zit het wel goed, volgens Marian Onrust. Wij werken net zoals onze klanten. Dus dat betekent dat de engineers, zoals hier ook zitten werken, ook op een virtuele werkplek zitten werken in een veilig datacenter. En die is goed beveiligd. Zeeuwse gemeenten spraken eerder af om over 20 jaar energie-neutraal te zijn. Maar meer dan de helft geeft nu al aan dat dat niet te redden is. Ondanks een subsidie van 50 miljoen om scholen en sportgebouwen te verduurzamen. Economisch Impuls Zeeland, die het proces begeleidt, ziet dat ook. Maar, zegt ze, afspraak is afspraak. U en ik als particulier zullen uiteindelijk ook van het aardgas af moeten en op een andere manier onze huizen moeten gaan verwarmen. Dus we moeten dat allemaal gaan doen en dus ook de gemeente, ja. Daar is echt veel geld voor nodig. En dat kunnen wij zelf als gemeente niet ophoesten. Dat moet duidelijk zijn. Verduurzamen, energie-neutraal worden met 0 op de meter. Het blijft financieel een moeilijk punt voor gemeenten. Vergelijk het even met deze portemonnee. Zeg dat dit het budget is van een gemeente. Daar moeten de alledaagse kosten, de vaste lasten zeg maar, en de onvoorziene uitgaven van betaald worden. In de afgelopen jaren kwam daar vanuit Den Haag alles op het gebied van zorg, jeugd, werk en inkomen bij als extra vaste last. Het probleem zit hem nu in nog een financiële last, namelijk het verduurzamen. Voor die gemeente wordt dat best wel lastig. Zegt u, zonder het geld van het Rijk gaat dit niet lukken? Dat klopt. Ik denk inderdaad dat er echt geld van het Rijk nodig is, want de gemeenten die krijgen al heel veel voor de kiezen. De begrotingen staan veel al onder druk voor de komende jaren en dit komt er ook nog bovenop. Toch hebben de Zeeuwse gemeenten wel een deadline afgesproken. 2040 moeten ze energie-neutraal zijn. Maar uit de rondgang langs 12 gemeenten, Middelburg heeft niet gereageerd, blijkt iets anders. Meest ambitieus zijn Borselen en Veren, die 10 jaar eerder klaar willen zijn. Daarna volgt de rest van Zeeland en pas in 2050 denken Tholen en Terneuzen het te realiseren. Ja, het verbaast me een beetje, want vanuit de VNG is er afgesproken 2040. Dus in feite horen de gemeenten zich daaraan te committeren. Hij wil in ieder geval de eerste zijn, wethouder Witkamp van de gemeente Borselen. Met zonnepaneelprojecten in 3 dorpen, regenwateropvang voor de stratenvegers en een robotmaaier voor het voetbalveld in Hoedekenskerken zijn zij naar eigen zeggen al een heel eind. Er wordt gevoed door een zonnepaneel op het dak van de voetbalvereniging. Het scheelt ons ook CO2-uitstoot, want de maaier van de gemeente hoeft hier niet te komen. Dit gebeurt allemaal automatisch. Dus wat dat betreft is het lijkt misschien klein, maar het is wel een begin. Toch moet Witkamp toegeven dat het nog maar de vraag is of Borselen haar ambitie kan waarmaken. Ik zeg niet dat wij dat financieel gaan halen. Het is een ambitie die wij hebben. Wat is die ambitie dan nog waard als het misschien niet helemaal realistisch is?
Nou, ik vind die ambitie is dit waard, dat we vooral met de inwoners aan de slag gaan. En daarmee overtuig je ook de inwoners dat dit een belangrijk onderwerp is. Als de deadline van 2040 maar gehaald wordt, want afspraak is afspraak, zegt Impuls Zeeland. Maar het blijft nog een groot vraagteken of en wat Den Haag nog meer bijlegt. Eén ding is volgens Impuls zeker, met alleen hun eigen portemonnee is de kans van slagen voor veel Zeeuwse gemeenten heel erg klein. Nadat het voorjaar voor toeristisch Zeeland door corona in het water viel, zijn er weer betere tijden aangebroken. Badplaats Renesse zit weer vol toeristen, voornamelijk Nederlanders. En bij camping Julianahoeve staan meer Nederlanders dan ooit tevoren. Onze vakantie in Zuid-Portugal, Zuid-Spanje ging niet door eind mei. En nu dachten we, ja, we willen toch graag iets boeken. En we doen het liever dichter bij huis, dat vinden we dan toch iets veiliger. Dus we dachten, nou, we gaan lekker met de caravan en dat bevalt hartstikke goed. Ja, we wilden eigenlijk naar Oostenrijk gaan, maar vanwege de coronacrisis durven we dat niet aan. Want ja, als dadelijk in Duitsland alles dicht gaat, dan komen we niet meer terug. En we zijn al 2 jaar eerder hier geweest op deze camping en het beviel ons ontzettend. Dus zijn we weer teruggekomen dit jaar. Lekker in eigen land op vakantie dus. Maar ook hier op de camping zijn er natuurlijk coronamaatregelen genomen. Gewoon 1 bak is er afgeschermd, dus, om de bak kan je afwassen. En, maar geen rij, dus dat gaat allemaal goed. Reserveren voor het zwembad is noodzakelijk. En dat gaat wel een beetje moeizaam, omdat mensen er wel een beetje bovenop zitten dat ze graag met hun kinderen daar naartoe willen en dan zit het al snel vol. Het is wel anders dan normaal, omdat je je naam in het begin moet geven en er zijn veel minder mensen in het zwembad. En je mag maar 1 uur zwemmen en normaal zwemmen we veel langer. Toch lijken de kinderen zich prima te vermaken. Maar voor de iets oudere jongeren is er weinig te doen op de camping. Zij zijn vooral 's avonds in het centrum te vinden, waar het uitgaansleven doorgaat, maar anders dan ze gewend zijn. Ik vind het vooral gewoon jammer dat ik nu moet zitten en dat ik niet kan dansen. Maar voor de rest, ja, weet je, je komt alsnog genoeg jongeren tegen. En dat is wel, ja, het blijft toch wel gezellig. Ik was normaal feestcafé, dat mag gewoon niet. Het is nu gewoon café. Ze zitten gewoon aan staantafels, ze hebben krukken eromheen. En dat zijn de aantal mensen die we ook binnen mogen hebben. En daar kunnen we verder niks aan veranderen. Normaal gesproken is er plek voor zo'n 800 jongeren in het café. Nu zijn dat er maar een stuk of 70. Dat betekent buiten wachten tot ze naar binnen mogen. Bijvoorbeeld mensen die hebben bijna 1 uur staan wachten tot ze naar binnen mochten. Zijn dan wel lekker op het terras gaan zitten. Ze hebben er begrip voor. Maar ja, het wachten is natuurlijk wel erg lang. Want als je een barkruk in het café wil bemachtigen, moet je er vroeg bij zijn. Normaal begon het om 12 uur. En nu is het om 9 uur loopt het al vol. Reserveren is gewoon niet te doen. Wij hebben ongeveer 100 mailtjes per dag op Facebook, op Instagram en op de mail zelf. Ja, dat is niet meer vol te houden. Ondanks de regels vinden de bezoekers het buiten zitten toch gewoon gezellig. Misschien nog wel beter omdat je wel meer ruimte hebt. En je staat niet met z'n allen op 1 kluitje. Dus dat is wel, het is eigenlijk wel te doen. Met je eigen club mag je gewoon samen zitten. Dus dan merk je er tot nu toe nog vrij weinig van. Het blijft voor de ondernemers een raar seizoen. Renesse is nu natuurlijk eigenlijk geen Renesse meer. De mensen zijn er wel, de toeristen zijn er wel. Alleen ze mogen natuurlijk heel weinig. Sommige dingen blijven hetzelfde, zoals flirten tijdens het uitgaan. Maar op afstand is dat best een uitdaging. Ik loop al 1,5 uur te zwaaien naar hun, maar daar blijft het dan ook bij. En het lijkt erop alsof de jongens het al hebben opgegeven. Wat blijft er volgend jaar over van het Zeeland Nazomerfestival? Theaterproductie uit Zeelandia, dat het festival organiseert, raakte deze week een groot deel van de subsidie kwijt. En wanneer dat gat niet wordt opgevuld, dan valt het grootste gedeelte van de programmering weg. Het is uiterst onzeker of we vanaf volgend jaar deze bijzondere buitenproducties en optredens op het Abdijplein nog terug zullen zien. Theaterhuis Zeelandia, producent van het Zeeland Nazomerfestival, verliest €600.000 subsidie vanuit het Fonds Podiumkunsten. Het fonds vindt het ZNF wel de moeite waard, maar heeft geen geld genoeg om de aanvraag te honoreren. Zonder dat geld blijft er van het festival weinig over.
Ik denk dat we dan alleen bij wijze van spreken nog de reisvoorstellingen kunnen doen. Maar dat het grootste deel van het Zeeland Nazomerfestival wegvalt. En in ieder geval het festivalhart. Dat is het eerste wat we dan weg zullen bezuinigen. Omdat daar ook veel mensen van ons aanwerken. Ja, en als je moet bezuinigen moet je ook mensen gedeeltelijk ontslaan. En dan is dat voor het grootste deel festivalhart. Zodat we dan misschien een aantal locatievoorstellingen kunnen behouden. Maar ook in hele afgeslankte vorm. Naast het Fonds Podiumkunsten is de provincie Zeeland de grootste geldschieter van het ZNF. Maar die voelt zich vooralsnog niet geroepen om het ontbrekende bedrag bij te leggen. Die kansen acht ik niet reëel. Dat zijn echt forse bedragen die wij ook niet zomaar hebben liggen. Het zal dan echt moeten komen uit met elkaar vaststellen wat wil je behouden. Welke waarden van het festival zijn zo belangrijk voor Zeeland dat je bereid bent daarin te blijven investeren. En wat ik al zeg, dan blijft het misschien niet wat het was, wordt het anders. Maar ik zeg altijd, anders wil niet altijd zeggen dat het slechter wordt, maar wel anders. Een gezamenlijke lobby moet Den Haag ervan overtuigen om toch meer geld te geven aan het fonds. Om het vervolgens aan het ZNF te geven. Ook moet de huidige verdeling van het geld tegen het licht gehouden worden. De grote steden slokken in verhouding veel meer geld op dan de regio's. Dat moet anders. Aan de andere kant wil ik oppassen van er mag niks naar de Randstad. Want die verhoudingen zijn ook anders. Er wonen veel meer mensen, er zijn veel meer cultuurinstellingen. Dus het is logisch dat daar ook andere percentages en andere verhoudingen zijn. Alleen nu dreigen de regio's helemaal te verdwijnen. En inderdaad, daar zou nou gekeken moeten worden. Ik gun de Randstad wat ze krijgt, hoor me wel. Maar ik vind ook dat de regio's het behoren te krijgen. En zeker als je kijkt naar mensen die heroverwegen van nou, ligt mijn toekomstige woonplek niet buiten de Randstad, in die regio's. Maar die mensen willen ook wel cultuur beleven. En daarom vind ik het zo gek eigenlijk dat die regio's er nu zo bekaaid afkomen. Want het staat in contrast met toekomstige ontwikkelingen. Zeeland heeft op het gebied van kunst de laatste tijd al veel geld gekregen. Het Zeeuws Museum en de Vleeshal kregen honderdduizenden euro's toebedeeld. Toch denkt Schouten dat een lobby in Den Haag kans maakt. Ik denk dat het met een harde vuist op tafel slaan vanuit de politiek hier, dan ga ik ervan uit dat het allemaal goed komt. Wij hebben binnenkort met de gedeputeerde cultuur uit heel Nederland overleg. We hebben ook regelmatig overleg met de minister. Ja, dit zijn echt wel zaken die ik daar ook op tafel ga leggen. En de lobby is al op gang gekomen. Het CDA in de Tweede Kamer heeft vragen gesteld en dringt er bij de minister op aan dat de subsidies beter over het land moeten worden verspreid. En tot slot nog even dit, want in deze coronatijden is het wel eens moeilijk om de 1,5 meter afstand van elkaar te houden. Maar een supermarkt in Hoek heeft er wat op gevonden. Op ieder winkelwagentje is een fietsbel gemonteerd. Ik dacht, ja, we moeten er toch een beetje op een ludieke manier mee omgaan met afstandsregels. En ik zag veel mensen staan twijfelen of ze langs mochten of niet. Ik denk, dan zetten we een fietsbel op. Nou, ik zie het net voor het eerst en ik denk, raar, stom. Stom. Waarom moet ik een bel op mijn winkelkar hebben? Ik vind hem fantastisch. Hij zit wel aan de verkeerde kant, maar het werkt wel voor de 1,5 meter, zeker. Als iedereen gaat lopen bellen in de winkel, wordt het ook een bende. En de supermarkt wil benadrukken dat het om een ludieke actie gaat om mensen eraan te helpen herinneren voldoende afstand te houden van elkaar. En daarmee zijn we weer rond wat deze week betreft. Geniet nog van uw avond en tot morgen.